zilversmeden en goudsmeden. Een goudsmid is iemand die sieraden maakt. Ja, dat kan van goud en van zilver zijn. En een zilversmid is iemand die groot werk maakt. Zilver en goud is natuurlijk een prachtig voorbeeld van recycle-industrie. Goud of zilver gooi je nooit weg. Dat spaar je op, dat lever je in, wordt weer omgesmolten en daar worden weer nieuwe dingen van gemaakt. Dus het kan best zijn dat jij een ring om hebt van goud of van zilver die misschien wel een paar honderd jaar oud is wat het zilver of goud betreft. En dat is het leuke van zoiets. Bevalt het je niet, je smelt het om en je maakt weer iets nieuws. Ik ben in Schoonhoven op school gegaan, dus dat is de vakschool voor goud- en zilversmeden. Wat ik gedaan heb is beide op school. Ik heb goud- en zilversmeden gedaan. Hoe ik daar terecht ben gekomen, dat is een beetje per toeval. Ik heb geen eindexamen gedaan, omdat ik van school gestuurd werd. Daardoor had ik niet zoveel keuze om een opleiding te doen. En ik was altijd wel bezig met wat dingen te prutsen thuis, wat timmeren en wat met ijzerdraad. En toen is mijn moeder op het idee gekomen om naar die school te gaan. Wat we het meest gebruiken als goud- en zilversmeden is gewoon de zaag, een soort figuurzaag. Daarna veil je veel, dus iets in strak veilen, in de vorm veilen. En om dan het spul aan elkaar te zetten gebruik je de brander. En dat zijn eigenlijk 2, 3 dingen die je het meest gebruikt. Ik moet nu de prijs maken voor het Lied Internationaal. Dus dat is het Songfestival voor minderheidstalen. Het logo van hun, dat is een zingende vogel. Die maak ik in zilver. En daarop heb ik de kop en de staart van koper gemaakt. Zodat je toch een mooi contrast krijgt tussen 2 kleuren metaal. Ik hou wel van materiaal weghalen in plaats van toevoegen. Dus dat je met een stuk begint en dat je daar delen van weghaalt en dan de juiste vorm overhoudt. Dat spreekt me wel aan. Dus het beeldhouden had me ook wel leuk geleken. Maar in het sieradenvak kun je ook in wezen met een groot stuk beginnen en daar dingen uit weg te halen in plaats van toe te voegen. Kun je ook je vorm bereiken. En dat maakt het ook wel spannend, want je weet nooit precies. Als je te veel weghaalt, dan ben je al te ver. Dus dan kun je weer overnieuw beginnen. En dat heeft misschien ook een beetje met je motoriek te maken. Dat je gewoon graag grover werkt of zwaarder werkt. En dat is wel het leuke van een ambacht. Het is natuurlijk een heel breed vak, maar daarbinnen heb je zoveel verschillende mogelijkheden. En het een ligt je wel of meer dan het ander. En daar kom je in de loop van de jaren wel achter wat je het beste ligt. Hoi. Er is een armband en een ketting. Maar deze hoort volgens mij hierop. Dat is echt Surinaams dus. Ah ja. Oké. Dat is gewoon daarvan stuk. Deze. Ja, die is daarvan dus. Ja. Dat het de beroemde enkelband ook. Ja. En deze nog. Oké. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6 maal. Dat wordt volgende week. Ja? Ja? Oké, thank you. Oké. Nou, jij ook. Hoi, hoi. Ik zit sinds 78 ook in het vak. Dus ik ben gelijk na mijn stage ben ik voor mezelf begonnen. Dat is nu 33 jaar bijna.
In die tijd waren er ook geen banen. Dus het was ook min of meer een gedwongen keuze. En het leek me ook wel leuk. Alleen, ja, dan heb je je atelier geopend en dan zit je... Ja, dan komt er niemand. Dus ja, en dan denk ik van ja, en nu? Heel langzaam proberen wat publiciteit te maken en daarnaast allerlei baantjes om toch een beetje wat inkomen te krijgen. En zo is het een beetje gegroeid. In 1985 ben ik gestopt en toen heb ik 5 jaar wat anders gedaan. Ik had er geen zin in, hè, want het ging me inderdaad te langzaam en het schoot niet op en te weinig opdrachten. Ja. Maar na 5 jaar had ik het wel gezien en ben ik weer teruggegaan in het oude vak. Friesland en Leeuwarden hebben natuurlijk wel een hele grote traditie op zilvergebied. Ja, het Fries Museum ligt er vol mee. 1700 was Friesland top in de wereld op het zilversmedengebied. Dit is het gildebord van de stad Leeuwarden. Heel bijzonder dat dat bewaard is gebleven, want in heel veel steden zijn in de Franse tijd alle gildenspullen verdwenen, vernietigd. En dit is dus verstopt. En hierop zette iedere zilversmid, wanneer hij meester geworden was, dus volleerd, zijn naam. En links daarvan zie je bij iedereen een heel klein tekentje. Ja. En dat is het tekentje wat afgeslagen werd op het zilver. En zo weten wij ook welke stukken door wie gemaakt zijn. Ja. Het jaar wat eronder staat, dat is het jaar waarin ze afstudeerden, zou je kunnen zeggen. Ja. Na een hele lange leertijd van zo'n gemiddeld 10 tot 12 jaar. Ja, dus je moest eerst toch als gezel of als leerling was je bezig. En dan kon je uiteindelijk je meesterproef doen. In 1597 zijn ze hier dus mee begonnen. Het bord is ietsje later gemaakt. Maar iedereen staat er dus ook in volgorde van chronologie op. Ja. En eigenlijk zit jij daar ook bij. Jij bent ook een Leeuwardermeester. Leeuwarden was binnen Friesland de allerbelangrijkste plek waar zilver gemaakt werd. Dat kwam omdat dit ook de belangrijkste stad was. Het was echt de hoofdstad. Hier zat het Hof, hier zaten de Staten van Friesland. En werd hier in de kanselarij recht gesproken. De belangrijkste winkels waren hier. Dus als je iets moois wilde hebben, dan kon je ook wel in een andere Friese plaats terecht. Maar de belangrijkste meesters zaten hier. Nou, Theo, hier staan we wel bij het allermooiste Leeuwardenwerk wat er ooit gemaakt is. Ja, dat kun je wel stellen. Ja. Ja. Als jij hier nou naar kijkt als zilversmid, zijn er dan elementen waarvan je denkt, dat doe ik ook op die manier, of juist niet? Of nou, kijk, sta jij in die traditie? Ik sta gedeeltelijk misschien een beetje in die traditie, maar het ciseleerwerk wat je hier ziet, hè, dus het vormen in metaal, in het zilver, dat doe ik niet. Hè, maar het drijven of smeden, dat gebeurt nog wel, dat doe ik wel. Het maken van een vaas of van een beker. Maar hoe versier jij de dingen dan? Als ik daar versiering op moet hebben, dan meestal worden die dingen erop gemonteerd. Hè, dus dan maak ik een vorm die ik erop zet of op soldeer. Hè, dus op die manier. Maar ook stenen? Stenen ook, ja, het stenen zetten. Want dat deden zij ook, hè? Daar hebben we geen voorbeelden meer van over. Maar dat was een van de meeste proeven dat je een steen, een waardevolle edelsteen, kon zetten in goud. Ja. Je wilde eigenlijk een beetje een wat stoere ring? Ja, zilver met een mooie grote steen. Een steen. Even kijken, een brede band maken. En dan hier bovenop een buis van goud bijvoorbeeld. Ja, dat je toch iets van goud erin hebt. En dan zou je hier de steen in krijgen. Dus dan is dit zeg maar het gouden gedeelte. Oké. Dan wordt dit de steen.
Bijvoorbeeld een citrine of wat je wil. Mooie facetsteen. En het is vrij massief. Ja, dat is een mooie stevige, dikke ring. Hè? Dus een beetje dit idee. En je hebt een tijdloze, stoere ring. Je bent in wezen als goudsmid hier, en waar ook in Nederland, denk ik, ben je hoofdzakelijk allrounder. Zeker als je alleen werkt. En dat gaat van reparaties tot nieuw werk. En behalve dan naar dingen waar je echt niet uitkomt, daar weet je dan vaak wel weer iemand voor. Maar, of dan stuur je iemand door naar iemand anders toe. Ja, dat is het. Om toch je hoofd boven water te houden, moet je het van alle markten een beetje thuis zijn. Maar in mijn werk, het zilversmeden komt niet zoveel meer voor. Er zit heel veel tijd in. Dus ik doe het als hobby. Voor exposities of zo nu en dan een opdracht. Maar dat vak wordt toch minder. Ja, omdat er minder vraag naar is. Dus dat sterft ook wat uit dan op die manier. Sommige dingen zijn kunst. Dus wanneer je experimenteert met materiaal, combinaties van materiaal, unieke vormen maakt of ontwerpen maakt, dan is het in mijn optiek is het kunst. Als je seriematig werkt of dingen namaakt of wat dan ook, of dingen die al bestaan aanpast, dan is het toegepaste kunst of ambachtswerk, hoe je het wil noemen. Maar er zit wel degelijk het kunstaspect aan. Dat is toch het ontwerp, dat je iets nieuws maakt wat nog niet eerder gemaakt is. Dat je experimenteert met soorten materiaal. En het hoeft niet alleen maar goud en zilver te zijn, maar ook combinaties met goud en andere metalen of stenen of kunststoffen, wat dan ook. En dan is het wel degelijk kunst. Ik denk dat ik op de kunstacademie wel heb leren kijken ook. Kijk eens naar hoe een vorm loopt, hoe een lijn loopt. Waarom is, als je een vorm ziet, zeg je van nou, dat vind ik niet mooi. En waarom als je die lijn net een millimeter of de andere kant op zit, klopt het wel. En dat is toch een kwestie vaak van kijken en daar gevoel voor krijgen van. En dat is iets wat ook in sieraden vooral belangrijk is, dat de vorm klopt. De ring is gemaakt van zilver, eerste gehalte zilver. En de kop, de setting, is gemaakt van 14 karaat goud. Dus je werkt vanuit materiaal. Maar toch, je denkt ook, wat kan het materiaal? En wat kan ik daarmee doen? Hoe kan ik het vormen? Hoe kan ik het bewerken of verwerken? Hoi. Ja. Was goed? Ja, best. Ja? Jou? Ja. Nou, dit is Dit is hem. Ja, dat is top. Ja? Dat is heel mooi. Ja, Mooi. heel mooi. Nou, doe ik hem in een papiertje en dan kan je het meenemen. Ja. Heel mooi. De passie is ook mooie dingen maken. Gewoon, dat is het leuke. Iets maken wat je zelf mooi vindt en wat een ander ook nog mooi vindt. Dan is het helemaal leuk. Maar dat is zeker een passie.